Het is leeg in de Ruiterstraat in Axel. Maar aan het eind van de straat woont Akke Bijland nog. In Axel beter bekend als Akke Tuut. Op een enkele bewoner in het begin van de straat na is ze alleen met 5 kinderen achtergebleven. En toch is ze in de race om de beste buur van Nederland te worden. Iedereen kan iedereen nomineren. En de achterburen hebben mij genomineerd omdat ik die geholpen had aan een hondje. En wat vind je ervan dat je genomineerd bent? Nou, in het begin had ik zoiets van, moet het nou maar? Ja, het is wel leuk. Akke maakt samen met 11 andere Zeeuwse buren kans op de titel Beste Buur 2011. Een wedstrijd van stichting Buurtlink. Op stemmen van haar buren hoeft ze niet te rekenen, maar anderen kunnen nog stemmen tot 21 november op de site bestebuur2011.nl. Als ik win, dan maak ik de Akke Tuutstraat heel erg gezellig. Mag iedereen komen als afsluiting voor de sloop.